Hallo, ik ben Merlin. Welkom bij weer een nieuwe video. De video van vandaag zal zijn een examenroute, een voorbeeld van een examenroute in Nijmegen. Alvast heel veel kijkplezier. Volgen jullie ons ook al op de andere socials? Dat is LinkedIn, Merlin Weber. Instagram, verkeersschool_Weber. TikTok, verkeersschool Weber. En op dit YouTube kanaal. Ik zou het anders heel leuk vinden op het moment dat jullie ons hier ook gaan volgen. We gaan de auto starten. We gaan er vandoor. Kijk altijd eerst goed om je heen en dan kun je gaan rijden. We gaan naar de uitgang. Houd op een parkeerplaats echt alles in de gaten. Er kunnen mensen, personen lopen of rijden. We gaan rechtsaf, binnen, buiten, naast. Richting, na controle, kijk links. Kijk gelijk rechts hier op het tussenstukje. En dan gaan we zo dadelijk bij de verkeerslichten links. Je ziet hier het bordje dat je voorrang moet verlenen aan bestuurders van links en rechts. Ik kijk even binnen voor buiten naast. Komt er iets aan? Eén fietser. Ik stop hier even van tevoren. Zodra die gepasseerd is, kijk nog even het fietspad op en dan vervolg ik mijn weg. Ik ga bij de verkeerslichten links. Binnen, voor, buiten, naast. Richting, na controle. Kijk bij het binnenspiegel en buitenspiegel bij het remmen. Dus de kijkstructuur moet je zorgen dat je die altijd goed in elkaar hebt zitten. We hebben een pijl, dus alleen het verkeer in die richting mag ze dadelijk gaan rijden. Neem de tijd om vast de kruising op te kijken. Nou, ik kijk even links, ik kijk even rechts. De eerste seconde rijden vaak mensen de rood heen, ruime bocht maken, zodat je gelijk goed uitkomt. Binnenspiegel, buitenspiegel kijken, dan voer je snelheid op. En er is, als je in wordt gehaald, mag je snelheid opvoeren. We gaan rechtsaf zo dadelijk. Ik kijk binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder. Richting, ik doe een nakontrole. Dan hebben we de uitrijstrook, daar mag je pas je gas loslaten en remmen. Ik kijk alvast binnenspiegel, linkerspiegel. En nu ga ik rustig afremmen en dan zet ik hem in de tweede versnelling. En dan gaan we richting Eindhoven-Arnhem. Ik het beste nog even doorrijden. Heb je tijd zat, gewoon stoppen. Binnen buitenspiegeltje kijken en dan rijd ik gauw door. We gaan invoegen zo dadelijk. Ik kijk even naar links voor een intervalruimte waar ik tussenin kan voegen. Nou, ik kijk even binnenspiegel voor, linkerspiegel naast. Richting, ik doe een nakontrole. Ik blijf mijn spiegel volgen en ik voeg rustig in. Ik kijk binnenspiegel, buitenspiegel. En ik blijf hier gewoon 100 rijden op voldoende afstand. Minimaal 2 seconden afstand moet je houden ten opzichte van degene die voor jou rijdt. Een scherpe bocht, adviessnelheid. Kijk binnen buitenspiegel, laat gas een klein beetje los. Ik blijf rustig de weg volgen. Kijk veel in je spiegels van wat is er achter mij te doen. Ook voorkijken natuurlijk. We gaan zo dadelijk afslag Beuningen eraf. Houd voldoende afstand. Aan die bochtschilder kun je ook zien dat het een scherpe bocht is. Dus om de paar seconden kijk je in de spiegels. Weet wat er voor en achter jou gebeurt. Kijk alvast een keer naar links. Nou, je hebt hier een doorgetrokken streep, dan mag je niet naar links. Dan had je al links moeten zitten, wilde je dat gaan doen. We kijken even binnenspiegel, buitenspiegel, naast richting. Ik doe een nakontrole. Ik blijf nu een spiegel volgen en ik voeg rustig in. Kijk gelijk binnenspiegel, buitenspiegel en dan gaan we doorrijden. Afslag Beuningen wou ik eraf. Dat is de eerstvolgende afslag zo dadelijk. Nou, de snelheid is 100 overdag, dus hier lekker 100 blijven rijden. Dan gaan we rechtsaf, binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder. Richting, ik doe een nakontrole. Dan ga ik eraf rijden. Op de uitrijstrook mag je pas gas loslaten. Richting mag uit bij de doorgetrokken streep. Je kijkt binnenspiegel, buitenspiegel, wat zit er achter me? En dan gaan we bovenaan bij de verkeerslichten, gaan we zo dadelijk links. Dus ik kijk binnenspiegel voor, linkerspiegel naast. Ik geef richting aan naar links. Ik ga een nakontrole doen. Ik kijk in feite nog een keer.
Ik kijk vooruit. Ik zie dat er licht rood is. We hebben een pijl. Dus alleen het verkeer in die richting gaat zo dadelijk. Ik kijk binnenspiegel, buitenspiegel. En ga rustig afremmen. En ik zet hem in de tweede versnelling. Langzaam naderen. Misschien wordt hij wel groen. Oké, kijk even de kruising op. Ruime bocht maken. En gelijk binnen buitenspiegeltje kijken en doorschakelen. Dan ga ik rechtsaf de snelweg weer op. Ik kijk binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder. Richting. Ik doe een nakontrole. Ik ga er hier af. Ik kijk in mijn binnenspiegel en in mijn linkerspiegel. Ik ga rustig remmen. En ik zet hem in de tweede versnelling. Langzaam naderen. Kijk toch even naar links nog. Kijk waar je heen wil. Richting mag uit. We gaan de autosnelweg op. Het bordje stond er al. En dan gaan we weer naar zijn 3. Rustig de bocht door. Zo'n 50, 60 km per uur. En dan blijven we de weg volgen. Kijk alvast een keer naar links. In de bocht een keer naar links kijken. Kort. Dan ga ik snelheid maken. Kijk binnenspiegel voor, linkerspiegel naast. Geef richting naar links. Ik doe een nakontrole. Dan voeg ik in. Ik zet de richting uit. En ik schakel hem door naar de hoogste versnelling. Eerst naar zijn 5. En gelijk naar zijn 6. Ik ga hier zo dadelijk rechtsaf. Nijmegen-Dukenburg hou ik aan. 300 meter moet je richting aangeven op de snelweg. Kijk vaak in je spiegels, weet wat er achter je zit. Ga rechtsaf, binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder, richting. Ik doe een nakontrole. En dan wacht ik tot de uitrijstrook. Ik blijf een beetje volgen in mijn spiegels. Ja. Ik kijk binnenspiegel, linkerspiegel. Ik pak de meest rechtse rijstrook. Doorgetrokken streep mag de richting uit. Het is een scherpe bocht. Ik zet hem even in de 5e versnelling. Kijk even naar rechts. Invoegend verkeer gaan we hier krijgen. Nou, je kan besluiten om naar links te gaan. Of je laat een klein beetje gas los en dan komen ze er zelf tussen. Dat kan ook. Zorg dat je voldoende afstand houdt, dat is belangrijk. En dan houden we Dukenburg aan. Dus over 1200 meter gaan we rechtsaf. Ik ga nog even inhalen, kijken richting, nakontrole. En ik ga er voorbij. Dan gaan we zo dadelijk bij de volgende afslag gaan we rechtsaf. Binnen buiten naast richting. Ik doe een nakontrole. Ik kijk binnen buitenspiegel en dan ga ik rechtsaf. Binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder richting. Ik doe een nakontrole. Dan wacht ik tot de uitrijstrook. Kijk even binnen buitenspiegeltje, over mijn schouder nog een keer. Ik ga er hier af. Bij de doorgetrokken streep mag de richting terug. Kijk binnen buitenspiegeltje en ik vervolg mijn weg. Van deze weg gaan we straks linksaf. Rustig meesturen. Kijk ver vooruit. Zie hoe de bocht loopt. Je ziet al dat we voorrang moeten verlenen over 200 meter. Komt een kruispunt aan. En dan gaan we... Oh, hier op het einde links. Ik heb binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting naar links. Ik doe een nakontrole. Ik kijk binnen buitenspiegel. Ik zet hem in de tweede versnelling. Nou, ik kijk toch even naar rechts. Kan niks komen, maar ik kijk toch even. En dan ga ik rustig mijn weg vervolgen. Binnen buitenspiegel en ik rijd door. Dan ga ik straks bij de verkeerslichten links. Ik kijk binnenspiegel, ik kijk voor, ik kijk linkerspiegel naast, richting. Kijk heel even naar rechts. Dan ga ik een nakontrole doen. Ik kijk in feite nog een keer binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting. Pas remmen en gas loslaten op de uitrijstrook. Ik kijk binnen buitenspiegel. Ik ga remmen en we komen nu Nijmegen ingereden. Zit je gelijk binnen de bouwde kom.
Ik stop bij de streep. Ik zet hem gelijk in de eerste versnelling. Kijk de kruising op. Neem de tijd om even te kijken waar je heen gaat. Bij een rood verkeerslicht met een pijl gaat alleen het verkeer in die richting. Toch kijken. Je hebt ook mensen die er door rood heen rijden. Dus altijd kijken. Binnen buitenspiegel. Kijk links en rechts en rechtdoor de kruising op. Kijk toch even links langs me op het fietspad en dan rijd ik door. Je ziet dat dit een 30-zone wordt. Ik kijk binnenspiegel, buitenspiegel, kijk even over mijn schouder. Fietsers komen op de rijbaan en ik vervolg mijn weg. 30, binnenbuitenspiegeltje kijken, rustig over de drempels heen. Kijk ook even links, je kan alleen reageren op het moment dat je het gezien hebt. Nou, je ziet al dat rechtdoor doodlopend is, daar moeten we niet heen. Je hebt nog de keuze links en rechts, weg en rechts. Binnen, voor, buiten, naast. Richting, ik doe een nakontrole. Ik kijk even vast diep de straat in. En dan stuur ik rustig hier het weggetje in. Einde van deze weg gaan we links en gelijk daarna rechts. Binnen, voor, buiten, naast. Richting. Ik doe een nakontrole. Ik zie hier weinig door die geparkeerde auto. Ik schakel hem even rijdend in zijn 1. Ik kijk even naar links. Ik kijk even naar rechts. Nog een keer naar links. En ik vervolg mijn weg. Ik ga rechtsaf, binnen, voor, buiten, naast. Richting. Ik doe een nakontrole. Ik sorteer mooi voor. En ik ga hier de straat in. 1 richtingsweg, uitgezonderd fietsers en bromfietsers. Nou, dan ga ik in deze straat file parkeren. Achteruit. Ik kijk binnenspiegel. Buitenspiegel naast richting. En dan stop ik net iets de auto voorbij. Ik zet hem in zijn achteruit. Ik kijk even om me heen. En ik stuur dan mooi in. En dan ga ik wachten totdat ik in mijn spiegel een halve meter van de kant zie. En dan stuur ik hem mooi terug. En dan komt hij vlak langs de stoep te staan. Oké, nou dan kijk ik binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting en ik vervolg mijn weg. Komt niets aan. Ik kijk binnenspiegel, buitenspiegel, rustig laten rollen. En dan ga ik rustig verder. Blijf hier de weg volgen, ruime bocht maken. Ga ik hier op het einde links, binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting. Ik doe een nakontrole. Ik kijk naar links even. En ik kijk even naar rechts. Rechts moet ik mijn bestuurdersvoorrang verlenen. En dan rijd ik rustig door. En dan ga ik hem hier achteruit in een vak zetten. Ik stop hier even, binnen-buitenspiegeltje. Ik zet hem in de achteruit. Ik kijk eerst goed om me heen. Komt er niets aan? Ik blijf hem in mijn spiegel volgen. En om me heen blijven kijken, stoppen voor al het verkeer. En ik zet hem rustig langs die andere auto in het vak. Blijf goed om me heen kijken. Hij staat netjes in het vak. Rustig naar achteren. Het loopt een beetje omhoog, dus een beetje met de koppeling spelen. En dan stop ik. Zet hem in de eerste versnelling. Doe kijken, binnen, buiten, naast, richting naar links of rechts. Ik kijk even en ik vervolg rustig mijn weg. Kijk diep de bocht door. Het is nog steeds één richting straat. We gaan hier rechtsaf. Binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder richting. Ik doe een nakontrole. Ik kijk even naar links of er niets aankomt. En ik vervolg rustig mijn weg. Binnenbuitenspiegeltje kijken. Het is een voorrangsweg. Dus ik kan hier gewoon blijven rijden. Kijk wel alle straten in. Je kan alleen reageren op het moment dat je het gezien hebt. Kijk links ook even. Nou, drempel, binnenbuitenspiegel, rustig eroverheen. Toch even kijken. Hier voor de verkeerslichten, of voor de benzinepomp ga ik links. Ik ga voor de benzinepomp links. Ik heb binnen, voor, buiten, naast, richting. Ik doe een nakontrole. Ik stuur in. Die meneer heeft een korte bocht, dus hij mag eerst, als hij voorbij is, kijk nog even en ik rij rustig door. En dan gaan we linksaf, binnen, voor, buiten, naast, richting. Ik doe een nakontrole. En ik stop hier bij het verkeerslicht. Het is een rode pijl, hij wordt groen. Ik kijk binnen, buiten, spiegeltje, kijk links
en rechts de kruising op en ik vervolg rustig mijn weg. En ik maak een ruime bocht. En dan ga ik rechtsaf. Ik heb binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder richting. Ik doe een nakontrole. Ik sorteer voor. Ik kijk binnenbuitenspiegeltje in de tweede versnelling. Ik kijk even rechts en naar links het fietspad op en ik vervolg rustig mijn weg. Einde van deze weg ga ik linksaf. Ik kijk binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting naar links. Ik doe een nakontrole. Binnenbuitenspiegel in de tweede versnelling. Ik kijk even naar rechts de kruising op. Ik kijk naar links. Ik kijk nog een keer naar rechts. En ik vervolg rustig mijn weg. Binnenbuitenspiegeltje en rustig gas geven. Dan ga ik zo dadelijk vooruit in een parkeervak parkeren. Ik kijk binnenspiegel, voor, rechterspiegel, rechterschouder, richting. Ik doe een nakontrole. Rustig naderen. Ik pak het vak hier één vak voorbij de boom. Ik stuur rustig het vak op. Als hij rechts staat, terugsturen. Oké, dus ik zet hem even vrij. Ik zet de handrem erop. En dan gaan we de navigatie instellen. Eén onderdeel van het examen is 10 minuten lang rijden op navigatie. En die gaan we nu erbij pakken. Ik ga hem starten. 50 meter de weg volgen. Ik zet hem in zijn achteruit. Afslaan en de weg ik kijk goed om me heen. Volgen. En ik stuur er gelijk uit. Er staat niks langs mij, dus ik kan gelijk eruit sturen. Ik stop, ik zet hem in de eerste versnelling, binnen, voor, buiten, naast, richting naar links en ik rij aan. En ik volg rustig de weg. Binnen, buiten, spiegeltje en gas. Ik ga links, binnen, voor, buiten, naast, richting. Ik doe een nakontrole. Rechtdoor gaat het verkeer, gaat voorafbuigend verkeer op dezelfde weg, dus ik moet even wachten. En als de zwarte auto gepasseerd is, kan ik verder. Houd je spiegels in de gaten. Nou, die mevrouw is weg. Ik kan door. Ik kijk toch even naar links. En ik rijd door. Binnenspiegel, buitenspiegel kijken en doorrijden. Aan het einde van de straat rechts afslaan, de straat van Apeldeerweg. Ik ga rechts. Ik heb binnenspiegel voor, rechterspiegel, rechterschouder. Ik geef richting aan. Ik doe een nakontrole. Ik kijk binnenspiegel, linkerspiegel. En ik ga rustig afremmen. De straat van Apeldeerweg. Ik zet hem in de eerste versnelling. Neem de tijd om een kruising op te kijken op het moment dat je stilstaat. Het licht is nog rood, dus op het moment dat het groen wordt gaat alleen het verkeer in die richting. Ik kijk even naar links en rechts. Kan nog mooi in de tweede versnelling. Bij het kijken doe ik toch nog even over mijn schouder kijken voor de zekerheid. Ik kijk binnenspiegel, buitenspiegel en ik rij rustig door. Binnenspiegel, buitenspiegel kijken. Ik kijk links en rechts de kruising op. Ik ga op tijd voorsorteren. Dus ik kijk binnenspiegel voor, buitenspiegel naast, richting. Ik doe een nakontrole. En ik ga vast naar de linkerstrook. Kijk links, kijk, rij rustig door. En dan gaan we linksaf. Binnen, voor, buiten, naast, richting. Ik doe een nakontrole. En dan pak ik de meest linkse strook. De derde afrit nemen en de N326 volgen in richting A73. Ik heb binnenbuitenspiegeltje, ik rijd de rotonde op. We gaan drie kwart rond. Dat is de reden waarom ik de middelste of de meest linkse baan pak. En dan ga ik nu langzaam terug naar de meest rechtse strook. Denk eraan dat rechts gelijk gaat met ons. Bestuurders van rechts hier op de rotonde voorrang verlenen. Alles is weg. Ik kijk even. Ik kijk rechts even. En dan ga ik hier rechtsaf. Binnen, voor, buiten, naast, richting. Na controle. En ik ga naar de meest rechtse strook toe. Nou, er wilde nog iemand tussen. Die laten we gewoon even tussen. Ik kijk even over mijn rechterschouder. En ik vervolg rustig mijn weg. Binnenspiegel, buitenspiegel kijken. En ik rijd door. Over 400 meter moet ik links. Ik kijk binnen, voor, buiten, naast, richting.
Ik doe een nakontrole. En de weg weer zo weg verder volgen en meteen weer links afslaan. En ik doe mijn richting uit binnenbuitenspiegeltje kijken. Ik ga bij het verkeerslicht links. Ik kijk binnenspiegel voor, linkerspiegel naast, richting naar links. Ik doe een nakontrole. Ik rijd eraf. Binnenbuitenspiegeltje kijken. En meteen weer links afslaan. En ik zet hem in de eerste versnelling. We hebben geen bol verkeerslicht, maar een verkeerslicht met een pijl. Dus dat betekent dat alleen het verkeer in die richting gaat. Ik kijk binnenbuitenspiegel, kijk toch voor de zekerheid rechtdoor. Ik stuur in. Ik kijk even links, een fietspad waar we oversteken. Ik kijk even, links komt niks aan. Rechts komt niks aan en ik vervolg rustig mijn weg. En dan zijn we terug bij het CBR. Rechterzijde van de weg. Ik ga links, binnen, voor, buiten, naast, richting. Ik doe een nakontrole. En ik rij rustig hier de straat in. En dan volgen we rustig de weg en dan gaan we zo dadelijk parkeren. Ja, en dan rij ik rustig door. En dan parkeer ik me aan de linkerkant. Binnenspiegel voor, buitenspiegel naast, richting. Ik doe een nakontrole. En ik parkeer hem hier tussen die twee auto's in. Nou, op het moment dat je terug bent, neutraal zetten, handrem erop zetten, motor uitzetten, sleutel eruit halen. In principe ben je dan klaar. Dan loop je met de examinator mee naar binnen en dan krijg je binnen de uitslag. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je hem leuk en nuttig? Geef een blauw duimpje omhoog, een comment en vergeet niet hieronder te abonneren. Doei!